Verdachte in de zaak van de dodelijke schietpartij in Rittem vraagt om extra politiebescherming. Want hij zou worden bedreigd vanuit Mexico, bleek vandaag op een voorbereidende rechtbankzitting. En verder in deze Zeeland nu. Flexbus nu ook op Noord-Beveland. En Zeelandia belooft in Zierikzee te blijven. Goedenavond. Een 33-jarige man uit Vlaardingen moest vanmiddag voor de rechtbank van Breda verschijnen, omdat hij verdacht wordt van de moord op de 28-jarige Ricardo uit Goes. Ricardo kwam vorig jaar september om het leven bij een schietincident aan de Vizodeweg bij Rittem. Bij dat incident op een landweggetje in de polder raakte ook een 50-jarige Mexicaan zwaar gewond. En dat ziet het Openbaar Ministerie als een poging tot moord. En bij de rechtbank in Breda, waar de voorbereidende zitting was, is Mercy Kamermans. Mercy, hoe is die zitting verlopen? Nou, het was eigenlijk een hele korte zitting. Binnen een kwartiertje was het afgelopen. De verdachte was ook zelf niet aanwezig. En het werd al snel duidelijk dat het dossier gewoon nog niet klaar is. Zo moet er bijvoorbeeld nog een getuige gehoord worden. En gaat het nog wel even duren voordat de inhoudelijke behandeling kan plaatsvinden. Laten we nog even kijken wat er nou precies die dag in september vorig jaar allemaal gebeurde. Op donderdag 5 september krijgt de politie meerdere meldingen binnen dat er geschoten zou zijn aan de Vizodeweg bij Rittem. Als ze gaan kijken blijkt het inderdaad om een schietpartij te gaan. Ze treffen de overleden Ricardo uit Goes aan en de hevig bloedende Mexicaan. Het is de politie vrij snel duidelijk dat het om een conflict in het drugsmilieu gaat. In de telefoons van Ricardo en de Mexicaan worden chatberichten gevonden die daarop wijzen. In maart, een half jaar na de schietpartij, wordt de man uit Vlaardingen opgepakt. Eind mei houdt de politie ook een 30-jarige man aan in Zeist. Beiden worden verdacht van moord. Ja, terug naar de rechtbank in Breda, Mercy. Het gaat dus om 2 verdachten, waarvan de zaak van de man uit Vlaardingen vandaag kort werd behandeld. Wat weten we over die man uit Vlaardingen? Nou, we weten dat hij al een aardig strafblad heeft. Hij is bijvoorbeeld al eerder veroordeeld voor cocaïnehandel en vuurwapenbezit. En iets anders dus heel opvallends, wat we vandaag te horen kregen, is dat de man, hoewel hij in de gevangenis zit, zich bedreigd voelt. Hij zou naar eigen zeggen bedreigd worden vanuit Mexico. En hij wil dus ook, als hij vervoerd moet worden vanuit de gevangenis naar de rechtbank bij een volgende zitting, extra beveiliging. Het gaat natuurlijk om een conflict in het drugsmilieu en daar zijn ook mogelijk Mexicanen bij betrokken. Ja, en hij zegt dus dat hij daardoor zwaar wordt bedreigd. Ja, het zou te maken hebben inderdaad met die Mexicaanse man die de schietpartij overleefde. Misschien inderdaad, Mercy, een soort vergelding daarvoor. Het was vandaag dus een voorbereidende zitting. Hoe gaat het nou verder? Nou, op 28 augustus is er opnieuw een tussentijdse zitting. En tot die tijd blijft de man uit Vlaardingen vastzitten. Mercy Kamermans, dankjewel. Een landelijke primeur voor Middelburg, een statiegeldautomaat, niet in de supermarkt, maar gewoon op straat. De eerste in het land is vandaag in gebruik genomen op de markt in Middelburg. Maar ook op 7 andere plekken in Middelburg en Arnhemuiden kunnen mensen hun flesjes en blikjes inleveren. En het statiegeld dan meteen innen met een QR-code. Met de openbare automaten wil de gemeente dat er minder statiegeldverpakkingen in openbare prullenbakken belanden. Het gerechtshof in Den Bosch heeft een 29-jarige man uit Oudorp veroordeeld tot 10 maanden cel, waarvan 4 voorwaardelijk. En ook is hij zijn rijbewijs voor 3 jaar kwijt. Net als de rechtbank in Middelburg vond het hof dat de man roekeloos reed. De Oudorper veroorzaakte een dodelijk auto-ongeluk op de Brouwersdam in 2022. Daarbij botste hij frontaal op de auto van een 32-jarige vrouw, waarbij zij en haar hond om het leven kwamen. De man zei zelf dat hij achter het stuur in slaap zou zijn gevallen, maar dat vond ook het hof ongeloofwaardig. Op een aantal stranden in onze provincie zijn nieuwe waarschuwingsvlaggen te zien. Zoals op Schouwen-Duiveland, in Zeeuws-Vlaanderen en hier in Vlissingen. De nieuwe vlaggen moesten er komen omdat ze duidelijker zijn en internationaler. Maar op de meeste plaatsen worden nog de oude vlaggen gehesen. En dat komt omdat het vervangen van de vlaggen en de bijbehorende informatieborden dat een hele klus is. We hebben 88 duinovergangen, 8 strandposten, waar dan overal ook nog eens een keer meerdere vlaggen hangen natuurlijk. Dus dat is best veel werk. Durft u een verwachting uit te spreken wanneer die nieuwe vlaggen overal hangen? Ik kan het nog niet exact zeggen, maar wij streven ernaar om volgend jaar, uiterlijk het jaar daarna, maar toch liefst volgend jaar in één keer alle vlaggen te vervangen door de nieuwe vlaggen.
Op Noord-Beveland staan sinds kort 41 van dit soort groene borden. Het zijn de bushaltes voor de Flexbus, die sinds vandaag op aanvraag van bewoners in de gemeente rondrijdt. Noord-Beveland is daarmee de tweede Zeeuwse gemeente waar deze Flexbus rijdt. Het flexvervoer in Noord-Beveland komt als geroepen. Ik snap ook waarom. Er rijdt hier bijzonder weinig. Ja, er rijden 2 bussen eigenlijk, hè? Dus onze lijnbus, lijn 31 en de buurtbus. En dat is inderdaad best weinig. Maar daar komt de Flex nu dus bij. En die rijdt van 6 uur 's ochtends tot 11 uur 's avonds. Net als op Schouwen-Duiveland, waar de bus al sinds februari van hub naar hub rijdt. Ja, de vraag is natuurlijk of dat daar een beetje heeft gewerkt. Het is altijd spannend als je een nieuw systeem, een vervoerssysteem invoert. Maar ik ben heel erg blij dat er aan de ene kant heel veel reizigers zijn die er gebruik van maken. En aan de andere kant dat de waardering zo hoog is. Met andere woorden, er zijn wekelijks honderden gebruikers. En de busjes rijden in 96% van de gevallen op tijd. Eén heikel puntje, toeristen weten de Flexbus nog niet te vinden. Het is nog een doelgroep die ik ook graag aan zou willen boren. Dus ik hoop ook dat we uiteindelijk de toeristen ook geïnteresseerd krijgen om met Flex hun ritten te gaan maken. Eind dit jaar moet het Flexvervoer ook rondrijden op Walcheren en Zeeuws-Vlaanderen. Stichting Het Zeeuwse Landschap roept eigenaren van honden op hun dier in natuurgebieden aan de lijn te houden. In de bossen bij Klingen zijn de afgelopen weken 2 reekalfjes en een gans doodgebeten door honden. Honden kunnen wilde dieren opjagen of dus doodbijten. Ook andere organisaties hebben al eerder opgeroepen dat mensen hun honden in natuurgebieden aan de lijn houden nadat er wild is doodgebeten. Drinkwaterbedrijf Brabant Water gaat bij de Bergse Diepsluis bij Tolen experimenteren met het drinkbaar maken van Oosterscheldewater. De komende 3 jaar wil het bedrijf testen welke methode het meest geschikt is. In 2032 moet er dan drinkbaar Oosterscheldewater uit de kraan komen. Brood en gebak, ja, die gaan er bij iedereen wel in, hè. Zeelandia uit Zierikzee levert zijn ingrediënten voor bakkersproducten dan ook aan ruim 30 landen. En het bedrijf bestaat deze week 125 jaar en is daarmee een van de oudste familiebedrijven van Nederland. Het begon allemaal in het jaar 1900 in een kleine bakkerij hier in Zierikzee. Waar een Zierikzeese bakker een aantal zonen had, maar de bakkerij was eigenlijk te klein om werk te bieden aan alle zoons. Dus voor één zoon is er toen een recept gekocht ergens waarmee men een product kon maken wat in het brood gaat. Nou, dat is die bakkerszoon die is daarmee begonnen om dat te produceren in de keuken van zijn moeder. En begon dat te verkopen aan de bakkers in Zierikzee. En zo is dat gaan groeien. Na 125 jaar is de band met het eiland nog steeds diep geworteld. En dat zie je volgens Van Luik terug in het DNA van het bedrijf. Ik denk namelijk dat veel Zeeuwse karakteristieken die vind je terug in onze cultuur. Hè? Onze cultuur is toch van beide benen op de grond. Recht door zee. Doen wat je zegt. Solide. En dat willen we behouden, want dat is ook eigenlijk wat ons anders maakt in de markt ten opzichte van onze concurrenten. En als je dan weggaat uit zo'n omgeving waar je eigenlijk geboren bent, dan loop je de kans dat dat verloren gaat. En dat zou heel zonde zijn, want dat maakt onze cultuur zo sterk en zo anders. Ondanks dat het bedrijf, gezien de concurrentie en alle veranderingen in de markt, de komende jaren moet groeien, blijft de hoofdvestiging van Zeelandia gewoon in Zierikzee. We zullen wel natuurlijk wat investeringen moeten doen om het allemaal efficiënter te doen en ook meer qua kosten concurrerender te kunnen blijven produceren. Maar de productie blijft en de productie zal toenemen op het eiland, laat ik het zo zeggen. Dat het bedrijf sinds de start in 1900 inmiddels in meer dan 30 landen actief is, ligt volgens Van Luik niet zozeer aan de kwaliteit van het product. Het is nou niet zo dat het product van Zeelandia technisch gezien zoveel beter is dan een ander. Dus dat betekent dat er zijn andere criteria op basis waarvan de klant bewust de keuze maakt om met Zeelandia te werken. En dat zijn de mensen. Uiteindelijk gunt de klant Zeelandia om partner te zijn van hem middels
het leveren van producten. En onze mensen, die maken daar het verschil. Want je merkt gewoon, wij noemen dat mensen hebben geel bloed. En dat heeft te maken met de cultuur. Dus de mensen die hier werken, die zien Zeelandia als hun bedrijf. Van Luik is daarom trots dat ook hij, als directeur zijnde, deel mag uitmaken van een van de oudste familiebedrijven van Nederland. Want dit is uiteindelijk, zoals meneer Herman Doeleman, de derde generatie, het ook al een keer verteld heeft, dit is een jongensboek. Begonnen in de keuken van je moeder en uitgegroeid tot een bedrijf wat actief is in 30 landen met eigen vestigingen en ongeveer 3000 personeelsleden. Ja, nou ja, daar krijg ik wel kippenvel van, ja. Ondanks de noordwestenwind was het vandaag toch een mooie zomerdag. Met aangename temperaturen die stegen naar 20 tot 23 graden. Morgen is er wat meer bewolking, maar over het algemeen kunnen we zeggen dat de rest van de week dat allemaal redelijk zomers blijft. Straks krijgt u nog een uitgebreide weerbericht, maar tot zover deze Zeeland nu nog een hele fijne avond en tot morgen.